bedankt voor jullie inzet. Ik hoop dat wij er nog heel lang van mogen genieten met z'n allen. Dat ik nog heel lang langs mag fietsen. En ik vind het fijn dat ik nu een beetje beter begrijp waar het over gaat. Fase 1 van het herstel. Oh, daar gaat hij bijna. Kijk eens. Van binnen, met in mijn achterhoofd, er komen een paar mensen om door de tunnel te wandelen. En dan met dit beestenweer, want het regent echt heel hard, dacht ik, nou, het zal een klein groepje zijn. En het zit hier binnen helemaal vol. Ik heb niet geteld, maar er zijn heel veel mensen heel enthousiast, met heel veel verhalen over de mozaïeken. Dus dat is prachtig. Ja, je bent natuurlijk... Je bent een van de leerlingen die destijds is begonnen met het maken van die mozaïeken. Hoe vond je dat om te doen? Ja, bijzonder. Het was sowieso een bijzondere school. En, ja, ik vond het heerlijk. Gewoon lekker creatief. Het is een geweldige tijd en heel leuk om daar mee bezig te zijn ook. En hoe is dat om dat steeds terug te mogen zien? Ja, ik vind het leuk. Ik vind het mooi. Maar ook wel panelen. Er zijn een aantal panelen van vriendinnen van mij. Ja, dat is gewoon hartstikke leuk om te zien. Het was een mooi proces om dat samen te doen. Ja. In 2019 was jij degene die het aandurfde om dat mozaïek te gaan restaureren in de Manskabach-tunnel. Wat maakte het dat jij dat durfde te doen? Nou, weet je wat is, ik ben hier in Almelo gekomen en op een gegeven moment moest ik mijn huis verbouwen als het ware. En, dus ik ben toen met mijn tuin bezig geweest aan de mozaïek. En zo is eigenlijk die hobby eigenlijk ontstaan. Dus die hobby die was er al. Maar het is toch een ongelooflijk groot karwei om al die panelen weer helemaal goed te krijgen? Jawel, mijn dag is even nog altijd nog 24 uur. Hè? ik doe wat ik wil en ik sluit de deur en ik ga weg of zo. Weet je wel. Of ik ga muziek maken of mozaïeken. Denkt je dat het lukt om ook die andere fases ook helemaal voor elkaar te krijgen? Ja, tuurlijk. Uiteraard. Nou, dat zeg je wel heel resoluut, dus we moeten er alle vertrouwen in hebben. Ja, ik heb daar ook alle vertrouwen in, dus ik ga met plezier aan het werk. Dus, Het stadsherstel is bij mij gekomen en zei, goh, wij vinden die graffiti in de tunnel allemaal zo vervelend, al die teksten die erop staan, kunnen jullie daar nou niet iets aan doen? Kunnen jullie als school met je leerlingen daar niet een mooie wandversiering van maken? En zij dachten in eerste instantie aan schilderingen. En ja, ik dacht schilderingen, daar wordt weer overheen gespoten. En we moeten echt iets hebben wat duurzamer is, dacht ik toen nog in die tijd. En ik zei, maar dan maken we er meteen mozaïek van. Want ik had al een paar mozaïeken gemaakt. Ik was al met die banken bezig, mozaïekbanken. Dus ik zei, ik vind het wel een heel leuk idee om dan een grote mozaïektunnel ervan te maken. En dat vond Stadsherstel, hè, die de initiatief even uiteindelijk is, toch wel een heel goed idee.